sticht met grups kom ik geliek, ik weet ik wist niet mis. Een derde uur dicht en een net, het veel niet best wel is. Die harde hand, die moet er zien, die vult ze wie nog niet. Maar als ze met me verder wist, roep ik weer opnieuw. DS weer onder de dom, Annemarie. En denken nou maar niet, dat ik eronder liep. Want van alle vrouwen in dit land, met één doen aan iedere hand. Het sticht de mooiste doen, en wie? Annemarie. En streel ik en stegen, dan is het voor de schien. Dit doen we zijn zeggen, dit uit mij echt geen pin. Maar als dit mich te pakken has, dan duurt ze niet meer los. Ik weet dit has me in de des, ik denk ben ik de klos. Dit has me onder de doen, Annemarie. En denk je nou maar niet, dat ik eronder liep. Want van alle vrouwen in dit land, met één doen aan iedere hand. Het sticht de mooiste doen, en wie? Annemarie. Als rust ligt dus, dan ding de duk, dan hup de ding de ding. Maar ook een desse danken zing, dat ik ga wat je ben. Ik hoop ik liggen als dit wilt, uitgen op het bed. En echt ik doe het met plezier, want tiende wil is weg. Ik heb onder de doel, Annemarie. En denk je nou maar niet, dat ik eronder liep. Want van alle vrouwen in dit land, met één doen aan iedere hand. Het sticht de mooiste doel, en wie? Annemarie. Want van alle vrouwen in dit land, met één doen aan iedere hand. Het sticht de mooiste doel, en wie? Annemarie. Van de fysiotherapie. Hey. Dankjewel.